Oké, hij doet het weer. Echt, jongen, dat tyfus internet van mij. Nooit of te nimmer bij Ziggo gaan, jongens. Je kan niet eens livestreamen. Fucking hell. En wat is het deze voor gezeik? Kijk, daar zijn we weer. Internet werkte niet mee. Ja, internet zat er lachen weer uit. En ik weet nu niet waarom mijn... Kijk hoor. Subway server. Ja, kijk. Subway service is er weer. Jongens, het internet lag inderdaad uit. Dat spijt me heel erg. Kan iemand de livestream weer delen in de Discord? Het spijt me van alles dat het ook even duurde. Ik probeerde weer opnieuw te starten, maar bij het is het echt van, haha, nee, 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 gaan we niet doen. Hartstikke grappig, maar dat gaan we niet doen. Zo is dat bij internet. Deze internet is echt niet normaal, hè? En nu probeer ik de thumbnail van een livestream te veranderen, maar dat lukt dus ook niet. Dat is echt allemaal weer kut dit. Ik heb KPN nooit gezeikt bij. Alleen heel af en toe 's nachts ligt het eruit. Maar ja, dat is dus dit ook. 's Nachts, overdag is het best wel prima. Maar 's nachts is het alleen maar gezeik. En ja, kijk nou wanneer ik dit toevallig probeer te doen. Ja, het is dus oprecht heel kut. Maar oké, daar doen we nu niks aan. Het is een soort van gelukt. Ik zit even de thumbnail te fixen. Voor 100.000 keer Royalistiq zeggen deel 2. Oké, we hebben weer 13 kijkers. We moeten gaan slapen. Ja, eigenlijk, Pompen Peter, moet je wel gaan slapen. Ik weet ook niet wat je hier nu aan het doen bent. Ik weet niet wat jullie allemaal aan het doen zijn. Maar ja, dat was het dus. Het internet was weer leuk. Maar we zijn er weer. En we gaan gewoon weer verder waar we gebleven waren. Strijdersmentaliteit. Precies. Dankjewel. Oh, ik weet nu trouwens dat mijn chat het niet doet. Godverdomme jongen. Oké, als het goed is zou hij het zo meteen weer moeten doen. En als hij het niet doet, ja. Ja, dat is kut. Realistisch. Oké, het doet het weer. Ik heb hard gebarfd. Waarom weer gebarfd houden? Holistic. We gaan gewoon weer door zoals het was. We gaan gewoon alsof er niks aan de hand is. De beef in de Discord gaat ook gewoon door alsof er niks aan de hand is. Holistic. Ik ben stoned en dronken post. Zijn het wel fataal? Oké, dat is fucked. Hey Paula, welkom terug bij de stream, ouwe.
Internet tieft er gewoon weer uit. Ik word zo gek van die tyfus Ziggo, jongen. Ik zeg het je, ik ga niet bij Ziggo, jongens. Ziggo is zo ontiegelijk shit in de nacht. In de nacht doet het gewoon niet. Ziggo zit gewoon van, ja, wie de fuck gaat er nou in de nacht wifi nodig hebben? Nou, wij proberen Royalistiq 100.000 keer te zeggen. Op hoeveel zit je nu? In het hoekje rechts onderin zie je het houden. Dus ik hoop dat je mijn naam onthoudt. Klorpiraat, grootste kankersoldaat sinds 500 subs. Klorpiraat, ik vergeet je echt niet te houden. Let je dat je bent. Ik heb nu een klein zakje. 7 ouwe. Royalistiq. De enige tips die ik heb is: doe idiote shit. Dat is echt de enige wat ik heb. Doe idiote shit. Je ma is geliefd en dan krijg je een SpongeBob knuffel die een of andere chick neukt in de Discord. Echt jongen, wat is het? Royalistiq. Yo, kan je even tips opzoeken voor glans? Ik weet niet wat glans is, ouwe. Ik moet echt even Royalistiq zeggen, sorry. Ik moet doorgaan op de grind, anders haal ik het nooit. Royalistiq. Ik ben 10 minuten kwijtgeraakt vanwege die wifi shit, dus vandaar. Kan je even snel meekijken met leren? Nee, sorry man, ik ben echt even, ik moet maandag gewoon weer werken, dus ik moet echt verder. Bro, Hans, Kiki zijn allemaal matties van elkaar, bro. Jullie weten wat het is.
Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Goddamn. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Zet even een andere video. Welke video willen jullie zien, jongens, van YouTube? Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 glans. Minecraft parcours. Minecraft parcours. Good night, Les. Good night, jij. Was gezellig. Your store video's. Oké. Minecraft parcours of Roy store video. Dat hij reageert op donaties. Oké, wacht. Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq. Ik heb gebarfd op mijn schoenen, bro. Ik wil wel vertical. Kijk. Oh, mijn camera is leeg. 1 seconde, boys. Ze heeft alleen geen geluid. Nou ja, maakt niet uit. We zijn hier niet voor het geluid. Deze 16 minuten, dus deze kunnen we wel even afkijken. En dan gaan we door naar de volgende. En dan doen we wel een Jordi Storm video. Kunnen we zo iedereen op die manier blij maken. Nou, dat is fijn. Oké. Lulletje bij te weinig dopamine, zeker. Kleine tweak sessie. Ik vind wel jammer dat er geen muziek bij is. Dus ik ga er even een muziekje bij zetten. Nou, dit is toch leuk. Oké. Royalistiq, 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 Royalistiq. Zet buurtwacht. Zometeen kunnen we ook buurtwacht kijken. Komt goed. Royalistiq, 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 Royalistiq. Zet King Fonny, maar dat is copyrighted, jongens. Godverdomme, we kunnen geen copyright shit luisteren. Dat is wel misschien iets te luid, deze muziek. Ik doe hem even iets zachter. Royalistiq, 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 Royalistiq. Volgende stream barf ik niet meer op schoen. Oké, dat is goed. Ik hou je eraan houden. Royalistiq, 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 Royalistiq. Waarom zijn die Turken in je server zo de band? Jojo inhouden. Ja, wat moet ik zeggen? Royalistiq, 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 Royalistiq.
Royalistiq. Ik ga even een story maken voor mijn Insta, jongens. Royalistiq. Ik zeg nog steeds Royalistiq. Snap je? Royalistiq. Dus je weet op die meme bekend game die je soms doet op live. Als je daar gewoon in team knolpiraten barsten in schoen is gelijk W. Gewoon wat? Ja, fair. Zeg je nou Royalistiq? Ja, dat zeg ik zeker, Jeroen. Ik ga even iets aan ChatGPT snel vragen. Hey ChatGPT, als ik 8 uur 's avonds begin met een stream, ik moet naar de 100.000 komen en ik zit om 4 uur 49 's morgens, dus bijna 9 uur later, op 28.000. Hoe lang zal het duren voordat ik de 100.000 haal? En als het op dezelfde snelheid zou gaan. En wanneer zou ik dan klaar zijn? Ik ga even kijken wat... Met dezelfde tempo haal ik het pas 3 uur 's nachts. Shit, ouwe. Dat is fucked. Royalistiq. Ben ik pas 3 uur klaar. En niet 's middags, maar 's avonds pas, hè. Royalistiq. Moet ik toch bijna 24 uur. Royalistiq. Aftrekken. Waarom aftrekken, bro? Royalistiq. Is cap, bro. 2 uur heb je nu al 15k.
Heb ik in 2 uur 15k? Nee, toch? Heb ik in 2 uur 15? Nee, ik heb geen niet in 2 uur 15k. Helemaal gek. Nee, in 2 uur heb ik 8k. Nog niet eens. Godverdomme, ouwe, wat een lul. Royalistiq. Ik doe nu ongeveer 3200 per uur. Ik zeg Royalistiq. Bro, Jeroen, verwacht je nou dat ik het hele goed blijf zeggen? Royalistiq. Ik zou mijn best doen om te blijven tot 100k, bro. Dan heb je echt geen leven. Maar ik zal wel niet vinden. Royalistiq. We hebben koffie. Royalistiq. Ik word gek, ouwe. Royalistiq. Ik
Royalistiq. Ik druk af op je stem. Royalistiq. Hey Dolf, welkom in de chat, ouwe. Royalistiq. Hey Damien Storm, welkom bij de stream. Royalistiq. Oh, jongens, ik word helemaal gek. Met je paardenlul. Royalistiq. Oh, dat was al 16 minuten van die video. Oh. Is een vertical. Godverdomme. Eens even gameplay op te zoeken voor jullie hoor. Wow.
Jongens, ik zoek gameplay. Nou, we hebben dit. Royalistiq. Hebben jullie iets dat verticaal is, dan kan het hier netjes aan die kant staan in plaats van dat ik het helemaal weer moet aanpassen. Royalistiq. Begint vanochtend een nieuw Fortnite seizoen of dat jullie nog wakker zijn? Geen idee, ouwe. Ik ga denk ik wel pitten om rond 6 uur 's ochtends. Bro, 6 uur 's ochtends pas. Ik snap niet dat je nu al die pit, fucking idioot dat je bent. Ik heb gewoon een gift gekregen van Dolf, die in deze chat zit in Fortnite. Fucking Mogol. Dankjewel, Dolf. Wordt wel gewaardeerd.
Oké, om 20 ga ik pitten. Bro, je gaat nu pitten, ouwe. Fucking idioot dat je bent, jongen. Royalistiq. Knolpiraat pro. Royalistiq. We're still living. Royalistiq. Bro, ik kan de naam nu al niet meer normaal horen. Ja, nee, dat is waar. Het is inderdaad een nette skin, dus ik ben er wel blij mee hoor, dat er niet van. Maar fucking bro, kom even scannen maaltoon doen dan. Even scannen zeggen vanaf nu. Ik ga pitten, dan ben ik over 10 uur weer. Bro, ga gewoon even uitslapen. Ik vind het gezellig dat je er was, houden, dankjewel. Royalistiq. Kijk, zo doen we dat toch, snap je? Maak een
nummer anders deze stream. Nee, ik moet echt doorgaan met Royalistiq zeggen, ouwe, want anders haal ik het nooit. Ik wil zeg maar morgen nog kunnen slapen voordat ik naar werk ga. Royalistiq. Je zegt nog even, maar dat gaat echt nog wel een uur duren. Maar we komen er wel. Royalistiq. God damn. Royalistiq. Ik hoor 1 keer daadwerkelijk Royalistiq. Ja, het is zo moeilijk om het snel te zeggen, maar als ik het niet snel zeg, dan komt er geen einde aan. Ik moet morgen, of maandag, moet ik om 12 uur 's ochtends weer op werk zijn. Ik moet dus om 10 uur 's ochtends mijn nest uit. Nou, ik wil 8 uur slapen, dus moet ik voor 2 uur 's avonds, 's nachts, slapen. Zoals ChatGPT het nu uitrekent, ben ik om 3 uur 's nachts klaar. Dus ik moet snel. Royalistiq. 573. Zijn 5713 zeker. We zijn bijna klaar. Royalistiq. Eerlijk, niet slapen maakt je agressief. Ah, dat valt op zich wel mee. Ik ben op zich nog best wel rustig. Wat voor week doe je dan? Ik zeg dat liever niet op YouTube, omdat er bepaalde mensen zijn die ermee kunnen fucken. Maar ik heb wel een leuke baan. Het is een soort van salesbaantje, laat ik het zo zeggen. Royalistiq. Hij is part-time gynaecoloog, Barboes. Part-time gynaecoloog.
Royalistiq, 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 Royalistiq. Oh, we hebben de 30k gehaald. Dat is wel nice. Royalistiq, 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 Royalistiq. Ja, nee, precies, dat dus. En weet je, ik vertrouw wel de mensen die nu in de chat zitten, maar niet zo uit. Maar die zouden maar net stream terugkijken. En dan zeg ik wat voor werk ik ongeveer doet. Dan ga je een beetje onderzoek doen en dan kom je mijn naam tegen, weet je wel. En dan weet je gelijk wat ik doe. En sommige mensen kunnen daarmee vakken en daar heb ik niet zoveel zin in. Maar nee, het is een leuke baan. Dus een beetje salesachtig. Dus vooral bellen met de klanten en dingetjes. Een beetje afdingen, een beetje regelen, een beetje handelsmannetje. Dat is wel leuk. Ik vind het heel leuk. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Ja, precies. Werk gaan zoeken en werk gaan bellen en zo heb ik allemaal geen zin in op. Dus ik hou dat lekker even privé en ik ben gewoon zo'n prankcaller, man. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Ik werk bij zo'n KPN-call. Nee, ik werk niet bij een KPN-call. Het enige wat ik ervan kan verklappen is dat ik als een air freight forwarder werk. Ik werk met luchtvracht, maar dan op kantoor. Ik denk dat dat de makkelijkste omschrijving is. En als je niet weet wat air freight forwarder is, moet je het even opzoeken. Royalistiq, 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 Royalistiq,
Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq, Royalistiq. Blijf gewoon lekker kijken hoor, bro. Legend, joh. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Maar Jeroen, ik snap dat je alleen gek wordt als je alleen maar Royalistiq wordt. Ik word mezelf ook alleen maar en ik word ook helemaal gek. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Volgende. Royalistiq, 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 Royalistiq. Oh, deze is het sound, dat is beter. Royalistiq, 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 Royalistiq. Ach, werk is werk, toch? Boeien wat anderen vinden als je het zelf wel leuk vindt, toch? Ah, ik vind het echt heel leuk. En ik denk dat heel veel van jullie het ook wel leuk werk zouden vinden. Alleen, ja, het ding is, het is een beetje, het is best wel een industrie waar ik in werk. En ik weet gewoon dat, stel er gaat een keer een prank al, bijvoorbeeld je werkt in een pizzazaak of zo. En dat is totaal geen downplay naar pizzazaak hoor, fucking love die shit. Maar stel je zou daar werken en er zou een prank al gebeuren, zou niet zo heel erg zijn. Maar geloof me, als je bij mij een prank al krijgt, dan heb je echt wel een probleem. Want het is echt van, wat de fuck ben je aan het doen? Royalistiq, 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 Royalistiq. Ik weet ook niet of bij werken het echt heel nice zou vinden als ze zien wat ik überhaupt op YouTube post. Dus ik hou het ook lekker low-key voor hem. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq
Ja, Jongdi. Royalistiq.
Royalistiq, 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 Royalistiq. Royalistiq, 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 Royalistiq. Waarom doe je dit eigenlijk? Dat is een hele goede vraag waar ik echt geen goed antwoord op heb. Ik zeg het je eerlijk. Royalistiq, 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 Royalistiq. Nee, ik wil gewoon een Ace smaak. Dat is mijn antwoord. Ik wil gewoon een Ace smaak. Royalistiq, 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 Royalistiq. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Zeker een pauzebrood, dat kan echt niet. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, realistic, realistic. Ja, St. Joe zeker nog bezig. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Ik ga denk ik toch maar even een dagje doordoen. Een dagje doordoen. Bro, ga slapen, jongen. Dit lijkt op een martelmethode, een marteldruppelmethode. Bro. Alles voor die nieuwe smaak van Evzit. Zo doen we dat. We supporten hem. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Zo slik fix ik mijn slaapritme. Gewoon een nachtje doorhalen. To be honest, voor mij gaat het mijn slaapritme ook wel fix hoor. Maar godverdomme, dat is niet de bedoeling. Realistic, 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 realistic. Oh, wat ga ik na deze stream lekker slapen, joh. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic. Realistic, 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 realistic.
denk er nog een paar en dan steuvel ik ook wel, denk ik. Ja, dat moet je ook doen, Faraan. Dus ik vind het echt heel knap dat je hier nog steeds bent. Het is 5:30. Wat zijn jullie allemaal doen, joh, gekkies? Royalistiq. Ik moet wel zeggen, ik ben natuurlijk dankbaar dat jullie allemaal nog zijn. Maar wat de fuck zijn jullie aan het doen? Royalistiq. Dan ga je juist wakker blijven. Mijn hele avond even gestart omdat ik vandaag letterlijk geen dagplanning had. Fortnite. Ik ben zo verslaafd aan Fortnite geworden in onze laatste tijd. Fortnite is zo leuk. Ik zie nu te liggen op het bed. Ben je nou doe je niet zitten of liggen? Die gaan spontaan spreken bijna wel, hè. Dat ging helemaal fout. Leslie gaat even spontaan Oostblokkerstaal praten. Ja, bijna wel, hè. Fucking godverdomme.
Dus je gaat letterlijk door tot je het 100.000 keer hebt gezegd. Ja, tuurlijk. Ik zei het toch? Ik hou me aan mijn woord, jongens. Ik ga echt door. Zo zeggen bekijken, maar we gaan morgen verder. Ja, ik kan niet morgen verder, want ik moet maandag werken, jongens. Dus ik moet door. En ik zal doorgaan. Met de snelheid die ik nu doe, zou ik het voor 2 uur 's nachts morgen moeten fixen. En dan kan ik nog lekker een beetje slapen voordat ik naar werk moet. En dat is het plan. Dat ik dat gezegd zou ik allemaal fijn is, want ik ga niet eens aan beginnen. Jullie zijn wel wijzer dan mij. Ik moet om 10 uur naar werk gaan. 10 uur 's ochtends. Dus het valt op zich wel mee. Maar ja, dan moet ik dus wel 2 uur 's nachts kunnen slapen. We kijken ook gewoon naar hoe iemand 100.000 keer Royalistiq zegt. Ja, moet je beseffen. Dat vinden jullie mij raar, maar ondertussen kijken jullie naar mij. Urenlang. Je hebt het toch wel een beetje onderschat, LSI? Nee, oprecht niet. Het is wel zwaar, maar het lopen naar Brussel was oprecht veel zwaarder dan dit. En ik had al voorgesteld, Mr. Beast er 17 uur over. Ik had gedacht, oké, ik doe er misschien 22 uur over. Nou ja, ik ga er 32 uur over doen, geen 22 uur, want Royalistiq is gewoon een kutnaam. Maar ik had het niet onderschat, want ik had me al voorbereid van... Ik ga gewoon op zijn minst, weet ik hoe lang wakker moeten zijn. Het enige wat ik wel kut vind is dat ik al sinds 6 uur 's ochtends wakker was. Dus ik ben nu al 24 uur wakker. En ik moet nog bijna 24 uur. Dat is hetgeen wat kut is. Royalistiq. Als ik dat had geweten, had ik niet om 6 uur 's ochtends opgestaan. Of gelijk om 6 uur 's ochtends al begonnen met streamen. Royalistiq.
Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Mijn tong wordt dik, heb ik het gevoel. Is niet zo, maar ik zeg het gewoon te vaak. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Mijn kaken, ouwe fuck. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Royalistic, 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 royalistic. Hey, dat was weer een Minecraft parcours video. Weet je wat, ik heb geen zin meer in dit soort video's. Even kijken, laten bekijken. We gaan gewoon even kijken wat ik wil kijken. Laten bekijken voor mij. Royalistic, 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 royalistic. Deze had ik al gezien. Elon Musk is a worm I like to shoot spitballs and throw tomatoes at from time to time because he is a jaw-droppingly embarrassing specimen of pure cringe that it is impossible to fight the urge to clown on him. Yet, whenever I do, and whenever anyone mentions Elon in a less than flattering way, you will have the most unlovable Cro-Magnon swarm you dogpiling like it's World War Z zombies to try and defend Elon from whatever the slight criticism or joke were about him. These gonad gobblers will always blow my mind because I don't understand this brain-off worship of Elon Musk. Everything they hype him up to be, he is the opposite. He is not cool. He generates AI images of himself where he's not like this meatball-shaped man. He is not for free speech like they like to hype him up as. He's not a champion of free speech by any means. In fact, I personally think he is someone that is firmly against it in every single instance. Like, he personally banned the word cis. He actively bans things that hurt his feelings, and today I think is a great example of that, and hopefully will be a mask-off moment for a lot of people, and open their eyes to the fact that this is not a guy who's for free speech and is not for you. Like,
I'm not going to get into it, but do we even need to talk about the H1B take? Like, come on, he's not looking to hire you. He doesn't want to know you. He doesn't want to employ you. He wants the cheapest labor, and he wants everyone to be constantly fondling his sack and being really, really nice to him because he's our special boy. It's so embarrassing. So, what I want to talk about today is what I think should be a very clear example of how Elon uses his power and where he actually stands on free speech. He is having a textbook crash out over gaming. Earlier this week, Quinn made a beautiful video that's breaking down the fact that Elon Musk is not the one who piloted his Path of Exile 2 account to the top of the leaderboard. It's not a conspiracy, it's not grasping at straws. When you finish that video, and I highly recommend you watch the whole video, it will be very clear, beyond a shadow of a doubt, Elon Musk was not the one who actually got the account to where it was. He instead gets permission from the boosters to play on it and flex it for his Twitter streams. He didn't know the very basic fundamentals of the game. However, I will say that his catastrophe of a stream while trying to show how great he is at gaming was enough to make me get back into grinding Path of Exile 2, because I've been slow rolling it for a while. I was still on cruel difficulty, but then watching Elon the bumbling buffoon try and play Path of Exile was like actual rage bait to get me to go back in and grind hard. So now I'm up to tier 3 waystones in the end game. It's so fucking fun. But anyway, I'm getting sidetracked. The point is, Elon Musk knew nothing about the game. Royalistiq. Kijk, nu doet hij het weer. Bij jullie ook haperingen? Ja, mijn hele ding doet gewoon kut, joh. Royalistiq. Nu zijn we er weer. Stop alleen niet dat de chat het niet doet. The reason is because he wants everyone to view him as God's gift to humanity. So, like, I'm one of the best gamers. Check the stats. When Quinn made this video, very much hurt Elon because the gamers that he's trying to appeal to were privy to the fact that he's not Het lijkt alsof ik verbonden ben met McDonald's wifi. Nee, het is mijn wifi-band. Het is echt niet normaal. So, I knew he was going to have a comical response, but I didn't expect it would be this absurd. To set the stage for what happens next, Asmin and many others covered Quinn's video, as well as other people's content, talking about how it was impossible that Elon was the one that actually played on that account because he is just dog shit and knows nothing about the game. Asmin covered this, he talked about it, reacted to the video. 5 minuten achter, maar het komt echt mijn internet is zo shit, jongen. Had this to say: Asmin behaves like a maverick independent, but in reality has to ask his boss for permission before he can do anything. He is not his own man. He then leaked his DMs with Asmin, where he said, "This is Asmin. I'm going to see if my editors might want to make a second account for it." And then Elon replies, "Sure. Who are these mysterious editors?" He actually sounds like that news anchor. Ja, voor jullie was het een seconde, voor mij was het 3 minuten, want ik zat echt te wachten tot het ding begon. Out of touch and stupid. I will never cease to be shocked by the absolute idiot potion this guy seems to be boofing on the daily. Like, what do you mean, who are these mysterious editors? Do you not know what editors are? Holy shit. So then, Asmin explains, 2 guys, links them, and then they basically run the entire YouTube account wall. So basically, any content I post is edited or uploaded by them, and they can just get a cut of the ad rev. It's a super good system, to be honest. Almost everyone on YouTube does it. And then there's a community note there, which says what should be obvious to anyone with a functioning frontal lobe. Elon Musk seems to think Asmongold is an employee with editors overseeing him. That's incorrect. Asmongold's editors are actually his employees. They edit, upload his content for a revenue share. They don't control what he does. And then Elon Musk proceeds to take away Asmongold's checkmark on Twitter. You remember that thing Elon was like really adamant about, you know, how checkmarks were kind of like weaponized? Hey, Elon, you're doing that. So, the free speech guy,
You're taking away his checkmark because he hurt your feelings, fundamentally shadow banning him because without a checkmark, his replies and his engagement go way down and you won't really see it anymore. You're shadow banning someone who hurt your feelings. Elon is just that fucking sensitive. In fact, sensitive doesn't even really cover it. Like, my cock gets sensitive when it gets sucked for too long. I'm like, ooh. But like Elon has reached a new level of sensitivity I did not think was even achievable by a human being. It is just fucking flabbergasted by how soft he is. He has all the money in the world, but is beyond insecure to the point that I can't believe he's a real person. This has to be some kind of like Android protocol that's been sent from space, from like space redditors, in order to see like the limits of cringe that can be pushed. Come on, he's talking about editors and then saying Asman needs his editor's permission to post things. He lacks the fundamental understanding not only of Path of Exile 2, but of life, like of living as a sentient being. How can you even reach that conclusion? I mean, I know how he reached that conclusion because he is a turbo moron who can't like activate neurons and think. So he saw the word editor and made the assumption that it's like the editors that will oversee someone's work in the journalism sector. And he gets these dots, these breadcrumbs that he starts connecting from out of fucking nowhere about how, well, Asman is actually just a pawn of his editors. Hey Hente, making it seem like Asman has a puppet master above him, these editors that he has to answer to. And then he abuses his power to take away his checkmark. He is actively doing all of the things he says he's super against. And all of the people say that he hates and will never do. He does it. I don't see how a single Elon Musk nipple-suckling leech could see this and conjure up some kind of excuse for it. There's no mental gymnastics that could possibly exist to justify this behavior. It's the epitome of everything people hate. It's cringe. It's sensitive. It's an abuse of power. His feelings are hurt, so he used his power as the fucking chief general of Twitter to take away his checkmark because he hurt his feelings. And then he goes on to leak DMs. How could you possibly look at that and be like, no, that makes sense. Elon was in the right here. Let's say you just love Elon. You know what? I'm not your dad. You can like whoever you want, like whatever you want. Doesn't matter to me. Wat als de volgende stream 100.000 Why do you have to like something and then love everything they Wat vinden jullie ever van do? dat Why idee? can't you be more receptive to like, you know, I really like Elon, but this was a bad book. I didn't like what he did here. I think this was pretty Ik denk dat echt 3 dagen gaat That's duren. called being normal. For some reason, people just can't be normal anymore. If you like something, you have to be obsessed with it. You have to fucking love it. You have to be like snorting that drug constantly and shut out and hate everyone who pokes holes in it. It's so weird. I don't know why people want to live their life this way. They just want like the black and white. Elon good. Anyone who said Elon not good, they're bad. Elon good. I don't know why people want that. No one likes to think anymore. And with the way the internet's gone, you don't have to think anymore. You can just wait for tweets to tell you what to think, or even chat GPT to tell you what to think. I guess it's just easier to live your life on like drooling autopilot mode. But I would argue that you are doing yourself a huge disservice in life if you just live this way, where even if you really like Elon, whatever, why not just be receptive to the idea that he's not infallible? Maybe he does make mistakes. Maybe he is cringe sometimes. And you can acknowledge that, recognize that, and then at the end of the day still like him if you want. It just doesn't compute with me. And of course it's not exclusive to Elon. It's a very normal thing now all of a sudden where if you like something or like someone, anything that is brought up that's negative about it is like the end of the world to you, and then you spend hours a day arguing with bots on Twitter about it and defending the thing you like. I just don't get it. Elon Musk, I think, is just the best example of this phenomenon because his fan base does PR for him as if it's their actual job. Like they are professional PR drones for Elon that he doesn't even have to pay. Because they are in the trenches every single minute of every single day, suckling on him,
arguing on his behalf, shutting down any criticisms against him. It's just so Royalistiq. almost as embarrassing as Elon himself. So yeah, anyway, I had to talk about this. Because what an incredible response from Elon to just take away Asmon's checkmark and then leak his DMs where he completely misunderstands that editors aren't like his overseers. It's so, oh my god. So yeah, anyway, that's really about it. So yeah. Royalistiq. Oké, dit is een brede video. Dus dat betekent... Ploep, ploep, ploep. Dit hebben we al een tijdje niet gehad, hè jongens? Dan gaan we gewoon brede video's kijken. Nou, dat is toch ook leuk? Zo, dit is een prima grootte, denk ik toch? Jawel. Guys, what's that? Come on, who's up there? Well, Matt, will this kill